Akka, lukt het wat? Ja, maar waar is hij? Toch hier krijg ik een mooie opmerking, Jerk. Wat vertelde ze toch krijg aan die meneer met het schuren? Nou, ik zei, bij mij gaat het schuren vanzelf, want ik hoef niks te doen, want ik heb Parkinson en dat tril ik al. Ja. Ja, nou ja, goed, op een gegeven moment komen hier mensen. Hè, en die ploeg die werd in het laatst groot, terwijl de normale leiding, die werd alleen maar kleiner. Hè? Dus ze moesten meer vrijwilligers hebben. Maar ze waren nogal met ingewikkelde projecten soms bezig. En dan had die leiding met 1 man soms een morgen werk. Hè, toen hebben ze gezegd, dit moet wat eenvoudiger. Nou, ik had het voorbeeld van het huisje wat hier dus staat. En daar ben ik eens mee begonnen. En op een gegeven moment denk ik, verrek, een waterpoort. Hetzelfde idee als dat, maar dan als waterpoort. Ik denk, weet wat, Sneek zo het geweest. Dat is een hele mooie site, die heeft op het moment al 7000 leden. Laat ik hem daarop zetten. Nou, toen begon het. Abnormaal. Het waren allemaal aanmeldingen, ik wil 2 en ik wil 4. En geweldig, prachtig, mooi. Nou, in de tijd van Bumba had een voorraadje van een kleine 20, nou die was weg. En ja, dat loopt nog storm. Anita, daar ga steeds allemaal even schuren, hè? Ja. En vooral die binnenkant, dat een beetje mooi loopt. John hier het betrap. Oh ja, dan denkt hij, oh ja, wat een leuk idee. Maar ja, toen in de winkel en hij hier op Facebook zet. Nou ja, toen begon het. Ze begon als wetter. Ja, het moet geen duwwerk worden, het gereedschap moet het werk doen. Meneer de Vries die is er maar begonnen. En ja, dat is eigenlijk wat u de hand waarom. En ja, dat hebben we toch zelf net verwachten. Ja, mooi. Ik heb hier nog wel meer liggen hoor. Ik ben hier dik 1,5 jaar nog als vrijwilliger. En hoe ben ik hier terechtgekomen? Mijn vrouw die heeft in 2000 een zware beroerte gehad na een operatie. Maar goed, ik haalde haar een keer hierop. En toen werd er dus vrijwilligersvraagd. Nou, toen heb ik me aanmelden en nou ja, ik had wel wat ervaring met houtbewerking. Dus ja, zo ben ik hier eigenlijk terechtgekomen. En ja, god, dat werkt geweldig. Ik heb er verschrikkelijk veel zin in. En ja, ik ga hier iedere maandag met plezier naartoe. Alleen tegenwoordig is het al 3 dagen in de week om de boel toch een beetje... Maar toch wel heel bijzonder dat er uit iets vervelends in je leven toch zoiets moois ontsteken kan. Ja, ik heb dus een hoop ervaring met invaliden. Dat scheelt dus ook. En ja, je vindt het ook prachtig werk. Dit is echt geweldig. En dat zeg ik, wanneer het eindigt weten we niet. Maar zolang het zo doorgaat doen we het met plezier. Ik keer met dwarfsfeest ging weer een spokentocht en toen weer er een man uit het dorp en die hier in een loods werd dan een opdracht weer. Daar hingen er camera's op hangen en dan hingen ze maar hoogwerkers en in de tent hingen we een groot beeldscherm en daar kon het op zien. Nou, ik denk dat kan bij mijn skipik worden, dus toen heb ik zijn vraag, ik zei hoe zit dat, kan dat? Nou, hij zei als het ook vanuit de slipkamer dat hokje in kist, dan kan dat al. Dus toen had hij dat een van mij online. Nou, en dit is het 3e jaar op rij dat ik in mijn werk en het werkt perfect. Ik zet nou, ik zei een paar keer de wekker, had ik het net vertrouwen. En dan gluur ik in 4 minuten naar de televisie. Ik neem dan vrij omdat ze naar lammy moeten. En dan wil ik wat dag en nacht beschikbaar wijzen voor die beestjes. Nou. Is er al wat jongens? En er een goedje. Hoe is het met de lampjes? Die houdt de skier in de gaten. Hoe doet hij dat? Nou, dan zet hij elke nacht zijn wekker even af en toe voeren, zet hij hem even op 1 uur en dan weer op 2 uur. En kan hij elke keer even zien.
Ja, maar dan loopt hij thuis op bed. Hoe kan hij dan weten hoe het met de skiën bij je gaat? Er zit gewoon daar in dit orenhok, er zit een camera. En op het dak staat dan zo'n antenne. En die staat echt zo recht voor us. En die oorantenne ik. En ik kan me zo zien hoe het maar de ski gaat. En wat vies toch van die onpak dat hij nooit het zo betocht had? Dat vind ik best wel slim. Deze is voor mijn man. Ja, die is van mij nog, hè? Hoe vier ben je hem nou van huis? Een dikke hele kilometer tank. En hij heeft altijd beeld? Nee, net altijd. Als de trein langs reed, dan heb ik even wat sneeuw. En jongens, als het heel druk is op internet en weet ik wat, dan word ik nog eens even storen. Maar in ieder geval van het zien is het goed. En hoe gaat het om de auto met Lammerien? Het best, heel best. Weinig malheur, grote lam, ze zijn mooi zoen. Dus nee, het gaat super. En hij is toch zelfs ook lampjes? Ja, En hij is ook een naam, hè? ja. Vertel. Vlekkie en tosti. Hoe? Vlekkie en tosti. Een lampje de tosti heet? Ja, Want dan ben je ook gekke tosties. ja. Want dat dan gaat dit een onpak, dit kun je wel eens niet in horen. Ja, vind ik wel. In principe, nou ja, je kunt er haast altijd wel bij wezen. Als je net door de wekker in de sliepen, dan kun je er op tijd bij wezen.